Goedenavond, we zijn hier in het theater aan het Spui bij het festival Writers Unlimited. Een festival wat over dromers gaat. Wij gaan er een heel leuk verslag van maken. Veel kijkplezier. My name is Sané. I'm from South Africa. I came to the festival to see Kopano Matla, who's a South African author who was here, and I went to see the discussions that she had over lust and color. Ik zou misschien willen zeggen hoe u heet. Nee, dat moet jij doen. Ik heb vanaf vroeger al zo verschrikkelijk hekel in de klas om je naam te moeten zeggen. En dat komt omdat hij zo lastig is. Arthur Japin. Je mag het uitspreken zoals je wil. Dat maakt me niet uit, maar het is een oude Franse naam. Dus wij zeggen het thuis op zijn Frans. En u bent schrijver? Dat klopt. Ik schrijf romans. Hoe ver gaat uw invloed als schrijver? Dat verschilt met, denk ik, wat mensen van je willen. Kijk, als schrijver doe je de helft van het werk. Hè. Je schrijft het boek en de lezer leest het. De lezer doet de andere helft van het werk. Arthur Japin debuteerde heel succesvol met de roman De Zwarte met het Witte Hart. Won de NS Publieksprijs met De Overgave. En zijn laatste boek, Vatslag, daarin beschrijft hij op geheel eigen wijze het leven van de Russische balletdanser Nijinsky. Ja, wij zijn van de Haagse lokale televisie. Het gaat eigenlijk, mijn laatste vraag gaat een beetje over prachtwijken. Hè. Daar wordt wel eens over gepraat. Wijken, je zou het ook droomwijken kunnen noemen. Een beetje het thema of medethema van iets. Wat zijn prachtwijken, zei je dat? Ja. Wat zijn dat? Ja, dat zijn zeg maar verpauperde wijken die dan uiteindelijk weer mooie... Okay. Dus als ik een droomwijk zou mogen formeren, dan zou die zeg maar een factor 5 socialer zijn. Er zou in elke straat een boekencafé zijn waar schrijvers verhalen vertellen. In elke straat zit ook nog wel een plek waar je kan dansen of waar je meer met elkaar kan eten. Dat is interessant. Weet je wat ik zou doen? Ik zou zorgen dat iedereen een plek heeft waar hij zich helemaal in zijn eentje terug kan trekken. Waar die niks hoeft te maken hebben met de buurt en met de mens. Ik denk dat dat het geheim is. Als je in jezelf een plek kunt vinden of in je huis een plek kunt vinden waar je helemaal vrij bent om je fantasie te leven, om je droom te leven, zonder dat die buurt interfereert daarmee, denk ik dat het ook heel heilzaam is. Dan kan je daarna naar buiten en een drankje met iemand drinken. Maar vooral dat je geen last hebt van de buren en dat die buren niet in jouw droom doordringen. Mijn naam is Adriaan van Dis. Ik schrijf, probeer daarvan te leven. Ik heb vroeger ooit een boekenprogramma gehad, maar leef al jaren van de pen. Waar schrijf ik over? Over een man die uit zijn kooi probeert te klimmen en de andere nieuwe wereld probeert te ontdekken. De wereld van veranderingen waar we middenin zitten. Het verkleurende Nederland, het verkleurende Europa. En ook over mensen die te bang zijn voor de veranderingen. Kortom, onderwerpen genoeg waar je je druk over kan maken en waar je hele mooie zin over kan schrijven. En u heeft misschien ook iets met Den Haag, klopt dat? In die zin heb ik iets met Den Haag, dat mijn familie komt uit Indië, de oude kolonie. En ik had hier veel ooms en tantes wonen, tante Prul, tante Tutti, oom Boy, tante Sus. Want mijn familie is daar geboren. Mijn moeders eerste man was een Indonesiër. Ik heb 3 zeer mooie bruine halfzusjes. En een deel woonde in Den Haag. Dus Den Haag was voor mij ook de stad van de toko. Daar moest ik dan sambal gaan halen als jongetje. Met of zonder trassie. En dat wist ik dan niet. Ah, Kasiang. Dus voor mij is het een stad waar ik meteen met een Indisch accent ga praten. Hoe zou er voor u een droomwijk eruit zien? Hoe gaan de mensen met elkaar om? Lezen ze meer boeken? Zijn ze socialer? Dansen ze vaker? Nou, in mijn droomwijk zijn de mensen in ieder geval een beetje aardig voor elkaar. En denken ze elke morgen, wat jij niet wil dat jou geschiet, doe dat ook een ander niet. Dus als je een geweldige teringhekel hebt aan die klote buurman, dan weet je dat als je naar tegen hem doet, hij ook naar tegen jou doet.
Dus wat je zou moeten doen, is een soort agressieve beleefdheid. Altijd aardig doen, ook als het je moeite kost. Ook al moet je knarse tanden, groet die klootzakken. Dat maakt het leven een stuk aangenamer. Dus in mijn droomwerk zijn de mensen wat aardiger voor elkaar. Toch wat aardiger. Ik denk dat u ook veel invloed heeft als schrijver. Klopt dat? Ja, daar ben ik me niet van bewust. Als schrijver zit je eigenlijk achter je bureau en weet je nauwelijks wat men van je vindt. Want daar moet je ook helemaal niet aan denken. Als je schrijft, dan pel je jezelf af en dan word je weer een open wond. En dat heb je ook nodig om goed te kunnen schrijven. Ik kon niet zien hoe de mensen daar woonden zonder behoorlijk riool. De regering luisterde niet naar hun klachten. We zijn niet zwart genoeg. En nou spoelde het regenwater niet meer weg. Toch denk ik dat u meer invloed zou kunnen hebben als Marco Borsato of Mark Rutte. Oh, dat is helemaal niet waar. Ik denk dat Marco Borsato geweldig invloed heeft. En het leuke van deze tijd is dat we die hokjes moeten verlaten. En dat jonge mensen helemaal niet meer in de zuiltjes denken van dat is cultuur en dat is hoge cultuur en dat is lage cultuur. En Marco Borsato en het Concertgebouw Orkest en Van Dis en Hazes en Goethe. Dat kan allemaal bij elkaar tegenwoordig. En dat is juist het mooie van deze tijd. En dat Rutte een invloed heeft, die heeft voornamelijk een invloed in onze portemonnee, maar vooral nog niet in ons denken. Ik zie veel mensen die geïnspireerd zijn. En ja, hopen maar dat iedereen mooie dromen blijft dromen. En dat onze Haagse wijken ook echt allemaal prachtwijken worden. Bedankt voor het kijken. We zijn er langs aangekomen bij ons allerlaatste nummer. Dat nummer heet Broken Beats. Wij danken jullie zeer. Wij waren Jungle Boy, dank jullie wel.